Goedenavond, weer een volgende aflevering van Boetegoen. We lopen hier door Panningen en er is sportdag van het Bouwens. En de sportdag is hier bij het voetbalveld. En we gaan eens even kijken wat er nog verder te doen is. We trekken hier die deur open. Goedemorgen, mannen, hallo. Hoi. Hi. Je zit klaar om te vertrekken? We zijn klaar om te vertrekken. Maar ik ga je inderdaad nog wel een vraagje. Vertel het eens. Hoeft hij nooit nemen de pisten overdag van die jongens of meisjes? Ja, maar die zien niet van de dingen aan de bouwen. We zijn van Omroep PNM. Oh, dat is Geen idee. Nee. Wat is ook taak vandaag? Hey? Want het is druk, hè? Het Bouwens is hier aan het sporten. Bouwens is hier het sporten. Ja. Wij zijn de vrijwilligersonderhoudsploeg. Wij zorgen dat alles een beetje netjes erbij ligt. Ja. En ja, we zien elke middag heet tot ongeveer 10:30. Ja. En er zijn diverse taken die hier moeten gebeuren. En het zijn er heel veel eigenlijk. Ja? Ja. Neem eens wat. Nou, de ronde moet gras gesneden worden, er moet de lijnen getrokken worden, er moet de vuilnisbakken leeggemaakt worden, de kantine moet geschroept worden. Ja, neem maar op, er zijn echt heel veel dingen dus. Ja, ik doe nog heel even een microfoontje op, dan zie ik je iets beter te verstaan. Oh. Ja. Oké. Kijk eens. Nou, kijk. Ja. Zeg, dus ja, elke dag toch alles bijhouden? Elke dag vanaf 8:00 's morgens, daar zijn er vrijwilligers heen tot ongeveer 10:30. En de voornaamste taak is denk ik wel koffie drinken, maar het is ook, er zijn echt heel veel taken die moeten gebeuren bij een ploeg. Die kleitlokalen, die wordt getraind, die moeten zondagdaags gepoetst worden. Ja. De wc's moeten schoongemaakt worden, er moet alles bij gevuld worden. Ja. De kantine, ja, dat weet ze zelf, er moet ook diverse dingen bij besteld worden, ingevuld worden. Ja, neem maar op. Dus. Er zit echt heel veel taken. Ja. En hoeveel ordert je dat per dag? Ja, ik zeg vanaf ergens om 8:00 in de eerste hei en dan is het tot ongeveer 10:30. En dan wordt gewoon gekeken wat er moet gebeuren. Ja. En nou hebben we dan het geluk dat donderdag is het PEC 20 toernooi, dan is het dus mini-voetbaltoernooi. Ja, dat brengt natuurlijk gigantisch extra werk met zich met dus. Ja. Daar zien er ook extra mensen, want dat kennen wij niet als vrijwilligers, nemen we allemaal. Want ja, we zijn allemaal gepensioneerd en een beetje een half leeftijd. Dus ja. Maar we doen eigenlijk nog heel veel werk. Ja. En hoe helpt het voor ochtend op, het grote werk? Ik bedoel, stel nou voor iets met de elektriciteit, dan zit er grenzen voor. Nee, de elektriciteit, daar blijven we vanaf. Nee, bijvoorbeeld. Dat is voor de professionals. Daar doen we niks aan. Dat willen we ook niet. Dat wil niet zeggen, als er zeker goed gaat, dat we niet zeggen van, hey, we doen er een stupje even opzetten, of even kijken of we iets kunnen vinden. Maar als er echt iets niet goed is, dan blijven we er echt vanaf. Dat doen we niet. Nee. Dus ja. Maar het is mooi geworden, hè? Een Noord en Brand destijds. We hebben er heel veel werk aan gehad en we hebben er heel veel voor teruggekregen. Dat moet ik best weten wat. Echt het ooien, ja, met alle respect. In de brand, uit de brand zeggen ze wel eens, maar we zijn echt letterlijk uit de brand gekomen. En we hebben een prachtig mooie kantine gekregen. We hebben een schitterende nieuwe kleitlokalen erbij gekregen. En ja, daar ben ik echt heel dankbaar voor. En als ze dan zoiets wat voor een inzet van mensen die was er is, nou, dan ben ik er trots op van deze club lid te zien. Dus, ja, echt, dat is ongelooflijk. Ja. Hoe lang duist dat al? Ja, wie lang doe ik dit al? Ik denk een jaar of 30. Dat ik mijn hart verpand heb. Ja, vanaf dat mijn zoon gevoetbald heeft. Dus die is nu 38. En wat dacht ze toen? Toen dacht ik van, ik weer even een jeugdleider. En ja, nou zit ik er nog steeds aan vast. Dus, maar ja, nee. Ik ben er echt heel trots op. Ja. En wat brengt het tegen? Wat brengt het me? Nou, dat is dan persoonlijk, even voor mijn dinges. Ja. Ik ben een jaar of 3 geleden met pensioen gegaan. En toen dacht ik van, godverdikke, dan heeft ze eindelijk een hoop tijd over. En toen hij is morgens wel eens gezeten bij die vrijwilligers en denk ik, maar ja, dat trok me niet. Ik bedoel, ja, normaal ga je ze werken. En toen kwam ik weer met pensioen terecht. Ja, dan zien ze pas echt wat voor de hechte groep dat ze heeft. Die jongens en die mensen, die kennen elkaar allemaal, die doen alles voor elkaar. Nou, dan ben ik heel tevreden. En dan heeft ze echt, zoals ze zei, een doel smergens om te zeggen van, ik ga nergens naartoe. Ik heb een reden om op te staan. Want ik weet heel zeker, als ik dat niet gehad heb, ja, dan heb ik 9:30 in bed gelegen en dan heb ik gedacht van, ik kom nog wel niet goed. Ja. Maar nou, nee, ik ben er echt heel blij mee. Zeg, en de jongens, maar bedoel, het zijn toch ook allemaal jongens op leeftijd? Het zijn allemaal jongens op leeftijd. Ja. Allemaal die of gepensioneerd zijn of er net er tegenaan zitten. En ja, we doen wat we kennen. En ja.
En is er een EMSBD dan een ja, tussen haakjes leiding geeft? Die deed een beetje georganiseerd, een beetje gedelegeerd. Want bedoel, het kan wel allemaal gezellig zijn met z'n drieën, met z'n vieren. Maar er moet toch wel iets opgepakt weer en dan moet iets gedaan weer. Ja. Ik wil niet zeggen dat ik dat doe, maar ik ben wel het enige bestuurslid dat erbij zit van deze vereniging. Maar luisteren doen ze niet naar mij en dat is me goed ook. Maar ik zet wel af en toe een paar dingetjes recht. En, nee, maar voor de verder is echt, we vullen elkaar eigenlijk gewoon aan voor wat er moet gebeuren. En dat vind ik zo schoon aan deze groep en aan deze vereniging. Ja. Hebben ze vergelijkbaar materiaal? Zie je dat ook bij andere clubs toch? Ik bedoel, als ze dan werkzaak is, dan kijk ze ook bij de knipbouw natuurlijk even bij de anderen binnen. Ik ben inderdaad wel eens op andere verenigingen geweest en daar is het ongeveer hetzelfde toch wel. En ja, dat is, ik vind het gewoon fantastisch. Meer kan ik er niet van zeggen. Zijn de mensen veranderd in de loop der jaren? Ja, je kunt snel merken dat met name de jeugd, dat die sterker veranderen is. Dat is echt... In welk opzicht? Nou, dat zal ik je vertellen. Vroeger was het gewoon heel simpel. Als er een voetbalwedstrijd was, dan ging ze voetballen. Dan moest alles verwieken en dan ging ze voetballen. Voetballen, dat was bij een team en dat was het. En nu zie je er toch steeds meer die zeggen van... ik heb geen zin en ik meld me af. En dus melden zich gaat te vlot af, vind ik. En dan krijg je natuurlijk problemen dat team er te weinig heeft. Dat team heeft er dan gelukkig nog wel weer eens een keer aan over. Maar dat zien dingen, dat structureel loopt dat een beetje op. En wat komt het door? Ja, de jeugd hebben meer interesses tegenwoordig als alleen voetballen. Vroeger was het alleen maar voetballen, hè? Vroeger was het alleen voetballen. En nou tegenwoordig is dat ding. En daar doen die heel veel met. En dan zien ze nog wel eens vrij snel geneigd om te zeggen van... potverdikkie, er zien nog andere dingen. En, ja, dat vind ik eigenlijk wel jammer. Begreep ze het? Dat is een strikvraag. Ergens begreep ik het, maar het moest ik wel realiseren... als ze met een teamsport bezig is, dan duist ze het met een team. En of ze dat heen nou smerks met die vrijwilligers uit, dat is ze ook met een team. En als ze de 3 man smerks zeggen van ik ben er niet, dan moeten die anderen het werk van die 3 extra doen. En wij begrepen dat nog als ooie garde heen. Maar de jeugd, ja, die hebben er toch iets meer moeite met. En dat vind ik eigenlijk wel jammer. Maar er zijn nou eenmaal heel veel dingen in de wereld bijgekomen als ten opzichte van onze tijd vroeger. Dat is gewoon zo. Terwijl de elders eigenlijk die kinderen op een teamsport sturen. Ja, precies. Maar dat is het eigenlijk ook. Want als je echt in een teamsport zit, ja, dan heeft ze die ganse lange leven profiet van. Dan leert ze ook... Socializen. Het socializen, het inzetten voor anderen. En ook dat anderen zich voor dingen inzetten. Ja, en dat krijg ze individueel nooit. Dat is gewoon zo. Ja. Of ze pakken een individuele sport. Dat zien dan natuurlijk ook, die iets anders gaan doen. Maar goed, daar heb ik op zich niet zo'n problemen mee. Als ze iets doen, dan moet ze dat doen, wordt ze verkies. En als ze een teamsport kiest, ja, dan zit ze aan een teamsport. En ja, dan moet ze niet toch eigenlijk aan horen. Ja. Best niet verplicht om het jaar af te maken? Verplicht wel, maar er zijn er voldoende bij die zeggen van het hoeft voor mij niet meer. En ja, wat moeten ze dan doen? Ik heb ze slecht met een... Kijk, als ze geen zin hebben, dan, dat merken ze ook dan aan het spel. Ja, maar dat is het inderdaad. Kijk, als iemand geen zin meer heeft, dan weet ze ook dat er niks gebeurt. En dan gebeurt er met het team ook niks meer. En ja, dat is niet te doen, dat weet ik niet. Dus daarop. Ja. Nee, wat dat betreft moet ik zeggen, ben ik er heel blij mee dat ik bij deze vereniging zit. Mooi. Zeg, en wanneer is de grootste rotzooi? Welke dag? Ik denk maandags. Maandags is het inderdaad wel de ergste. Kijk, zeker als het de 4 of 5 toeswedstrijden gehad is, dan kent ze alle 8 kleedlokalen poetsen. En dan kent ze de rotzooi opruimen, prullenbekken leegmaken en dan nu maar op de gang, alles is dan. En de grootste rotzooi is als het een weekend regen is gehad, want dan slijpen ze natuurlijk veel meer rotzooi mee naar binnen. Als dat het ruig weer is, dat scheelt gewoon in een bergwerk. Ja. Lekker binnen alles, hè? Ja, dat is dat. Maar weet je, elke sfeer, elk weer heeft ook zijn eigen sfeertje. Is het regenachtig, lekker binnen? Is het goed weer, alles te boeten? En zo maak ze van alles mee. Ja, nee, dat is het nog. Hey. Super bedankt. Ja. Succes de komende dagen weer. Hè? Vandaag met de sportdag van het Bouwens. En komend weekend ook weer. Ja. Hey. Ik wil je toch nog op 1 ding attenderen. Dat heb je nog niet gezien. Ja. En dan wil ik je toch even metnemen waar je deze kant doet. Ja. Wat we net, wat ik net zei, van in de brand, uit de brand. Ja. Ja, dan moet je me toch dit even erop zetten. Want dit is... Wat is dit?
Dit zijn allemaal, Dat moet ik even uitleggen. dit zijn allemaal de individuele sponsors, mensen die het bijgedragen hebben naar de brand. Dat is, ja... Ik zie er wel echt namen staan. Ja, ja, ook maar ook onbekende, hè? Oh ja, daarom. Ja. En ik denk, ja, dat moet je mij toch even in beeld brengen, want daar zien we zo godsgelukkig mee dat we die hebben. Ja. Ja, zonder ken niet, hè? Nee, dat zijn allemaal mensen die het extra bijgedragen hebben naar de brand. En ja, ik vind dat moet even in beeld komen. En wat zuist je aan? Dankbaarheid. Echt allemaal mensen die hoe er hert die het gegeven hebben. En dat er een nooit moois tijd. En daar ben ik gewoon super dankbaar voor. En meteen uit de emotie toen gehandeld hebben. Ja, die gelijk inderdaad gezegd hebben. Jongens, fantastisch. Top. Goed, dat was het weer. Weer een aflevering van Boete Gewoon. Het was weer Boete Gewoon. Tot volgende week. Oké, hartelijk dank.